Opening gisteren van Oenema. Na de eerste dag stiet Thijsje Oenema op een krees 5e plak, maar een persoonlijk record op de 1000 meter en een Nederlands record op de 400. En dan de tweede dag, weer de 400 meter en op een nij flikt het. Weer een Nederlands record, 37,06. Een geweldige prestatie. Een hele goede 400 en ja, met 10-2 en 37,0 is natuurlijk een geweldige tijd. En ja, daar ben ik heel erg trots op. Ze wordt in mei tweede op de 400 meter en dan de 1000. Er is nog zicht op een podiumplak. Op de afsluitende 1000 moet dan wel alles perfect gaan. En dat slag het krek net. Haar opponent, de Japanse Nao Kodaira, valt vlak voor haar. En dat scheelt dochs. Ze wordt ziende met 1:14:23. Maar tevredenheid oerheerst het bij de jouster sprinter. Die 4 hele goede afstand. Ik koe echt net huller op alle 4 afstand net. En, ja, natuurlijk is het heel erg balen als vierde bewust. En ja, dan wordt je niveau zo verschrikkelijk heeg. Alleen op mijn niveau weer heel heeg, alleen nog krijg ik net genoeg. Tuurlijk baal ik inwendig wel erg, maar het ziet wel bij. Ik reed 37,0. Mijn PR stond op 37,6. En ik reed hier 1:14:2 en ik koe echt net huller. Ik heb alles jong en ja, dan ga ik net goed of zo. Nee, absoluut net. Nee, ik moet heel trots op mezelf wezen en ik denk dat het besef morgen of overmorgen wel komt. En ja, dan moet ik blij wezen. Vorig jaar was ik 10e en nu word ik 4e en ik riet zelf van de hudden nou weer. En maak je zijn gigantische stappen en dat is eigenlijk gewoon heel mooi. Dan Margot Boer van Gwaien Griep. Zij had een minder gelukkig toernooi. Ze wordt in het eindklassement zonde. Ze vond het dan ik dreig alweer. Het was wel nou ja, hoge sprintgeweld, hoge concurrentie en werd gewoon ontzettend hard gereden. En bij mij ging het net niet, het was net een beetje mis. En, nou ja, dan is het wel een lastig toernooi om je erbij te rijden. Als je iets beter bij de 500 erbij zit, dan rij je net iets beter klassement. En Marit Leenstra van Wiekel hier ik meer verwachten van haar toernooi. Ze is ziek geweest en wie krekt op het tiert weer fit. Maar koe dat dochs wel vernemen. Wel wie ze heel tevreden over haar laatste afstand, de 1000 meter. Ze riet hem in 1:13:88. Een nieuw persoonlijk record en krekt geen nationaal record. Ja, ik kwam krek op bij de afstand krek wat kut om in doel te halen. Dat is zo'n 30 en een Nederlands record op de 1000 meter. Maar wel bij de afstand een PR, dus ja, zo heb ik nog nooit rijden, dus daar ben ik voor blij mee.